Hey Jesser, iemand zegt, ik heb goede cijfers gehaald, dus ik heb eindelijk een fatbike gekregen van mijn ouders door jullie video's. Nou, kijk eens aan. Ik voel me nu echt een grote trotse broer. Ja, ik ook, maar dan een trotse broertje. Daarom moet je altijd goed je best doen op school. Wacht, laten we jou eens even testen, Jesser. Waarom? Om te kijken of je ook een fatbike zou verdienen. Eerste vraag, wat is 7 keer 8? 54. Oh my god, volgende. Wat is de hoofdstad van Frankrijk? Amsterdam. Bro, meen je dit? Oké, laatste kans. Wat is H2O? Dat is een serie, toch? Nee, of ja, dat ook ja, maar het is water. Water, oh ja. Ja, dat wist ik, ja. En dit is nou waarom Jesser geen fatbike krijgt van zijn ouders. Hé, ik heb wel een fatbike. Ja, die je zelf hebt gekocht, ja. Dus jongens en meisjes, doe je best op school. Luister goed naar je ouders. En misschien krijg je dan ook zo'n fatbike, net als deze. En als je slecht bent in rekenen zoals ik, gewoon zelf kopen, joh. Dat is niet de boodschap, Jesser. Oh ja, sorry. Moeten we je ouders ook overtuigen? Laat het dan weten in de reacties.